Goeie, het is tongetje 29 november. Dit is het Boppenslagcafé. Mij Joen aan tafel, oud-voetballer Gerald Sibon. Oud-tredend voorzitter van de Raad van Commissarissen Bart van der Meer. En de koetenbieter van Jertiets, Maarten de Jong. Maarten de Jong speelt meer dan 400 wedstrijden voor Heerenveen. Gerald Sibon zit Heerenveen naar de enige H-prijs in de historie. Sibon, Heerenveen heeft de beker. En Bart van der Meer, al sinds 1983 bij Heerenveen belutsen. Maar waar is nou de echte Mr. Heerenveen? Kom maar naar beneden en sla je slag. Uw eerste kandidaat is Gerald Sibon. Krijgt de cultstatus als hij maar eerst 3 keer bij rondkomt bij Heerenveen. Maar gongt voor een Mr. Heerenveen vol vaak vreemd. Bart van der Meer is al 30 jaar van Sportclub Heerenveen in het spier. Eerst als sponsor, later in de Rie van Taffersjoch en de Rie van Commissarissen. Hoewel Van der Meer alles bij Heerenveen meemaakt, is hij bij de supporters nog altijd net echt populair. Op 6 december stapt hij uit de Rie van Commissarissen. Uw laatste kandidaat is Maarten de Jong. Voetbalt van 1984 al over hier voor Heerenveen. De 3 jaar daarna bij FC Grace verjouwen we hem, want daarna werkt hij weer voor Heerenveen. Maarten jouwt clinics, doet de Kids Club, is teammanager, is trainer bij de Fraudia, helpt de commerciële afdeling, zit bij de Vinshop, werkt bij Heerenveen TV, jouwt besprekkingen op wedstrijddagen en speelt de voor een Oscar-nomineerde rol Boef Boefie. Zo'n Peerman is likwijls geen werk meer voor Maarten bij Heerenveen en zit hij thuis. Mr. Heerenveen is Maarten de Jong. Of moeten we zeggen, Maarten de Jong, wie Mr. Heerenveen? Ja, Maarten de Jong. Ja, bisto Mr. Heerenveen? Ja, die titel heb ik nog steeds, dus ik ga vanuit. Ik heb niet in hoeven leveren, dus... Je hebt net inleveren? Nee, ik heb geen post gehad dat ik moest terugsturen. Nee, want er is natuurlijk wat op een vervelende wijze voortrekken bij de club. Want hoe ging je dat? Nou ja, goed, ik zat in het vrouwenvoetbal en Heerenveen toen besloten om daar niet mee door te gaan. En dat hield in dat mijn baan ook op een zijspoor kwam. En dus dat er geen andere plek voor mij was, wat ik heel jammer vond. Ja, want dan ga je toch vanuit, zolang je bij een club zit, dat je iets anders binnen de club kan gaan doen. Ja, wie is 30 jaar lang bij Heerenveen? Ik ben 30 jaar actief geweest, hè. Speler met clinics en noem maar alles maar op. Dus continu bezig geweest. En ja, dan hoop je dat je binnen een andere rol binnen de club wat kan gaan doen. Maar ja, helaas, die vliegen ging niet op. Nee. Ben je toch een beetje gefrustreerd? Nou, ik heb er heel veel moeite mee gehad. Nog wel. En dat klinkt raar, want je hebt je altijd ingezet. En ja, dan verwacht je toch ook op een andere manier iets misschien terug. Daar kun je over praten, kun je over babbelen. Maar dat is helemaal niet aan de orde geweest. En dat maakt het heel jammerlijk. En ik heb ook heel veel moeite mee op het moment om naar wedstrijden van Heerenveen te gaan. Dus dat mijn zoon zegt van, pa, we gaan even kijken, maar anders ga ik niet eens. Dus Mr. Heerenveen komt eens amper meer in het Abelense stadion? Ja, klopt. Ja. En Gerald, eigenlijk was er voor jou ook geen plaats meer bij de club? Ja, dat klopt. Ja, voor mij is het natuurlijk wel een ander verhaal dan voor Maarten, maar het is wel een lastig verhaal eigenlijk. Want ik had net als Maarten graag willen blijven. Misschien nog wel als voetballer, dezelfde rol als die ik vorig jaar had ingevuld. Misschien wat minder actief, maar ja, misschien was er wel een mouw aan te passen. Of in de begeleiding van jeugdspelers, of het trainen van jeugdspelers, wat ook. Ja. En ja, daar heb ik het ook wel met de club over gehad hoor. Al in mijn tweede periode met Ime Kuiper heb ik over gehad van, nou ja, als je klaar bent met voetbal, dan gaan we kijken wat we verder met je kunnen doen. Is jou misschien ook wel een toezegging gedaan? Nou ja, wel min of meer. Ja, het staat niet zwart op wit, maar we hebben het er wel over. En dan ga je van, nou ja, als je klaar bent met voetballen, en dan kunnen we je misschien als trainer doorbrengen door de jeugd. En dan zien we wel of het goed gaat, of het bevalt. En ja, nou ja, dat is helaas niet gebeurd. Dat heb ik daarna met Hansma nog een keer besproken en met Veenstra, toen ik voor de tweede keer terugkwam. En ik heb ook wel stage gelopen bij de C-jeugd. En ik vind het hartstikke leuk om te doen. En de jongens vonden het hartstikke leuk. En nou ja, daar heb ik ook geleerd. En ja, dan houdt het op een gegeven moment op. Ja, maar wat vies ervan? Weer een grote teleurstelling voor jou? Nou ja, tuurlijk is het een teleurstelling. Maar de teleurstelling is meer de manier waarop het gegaan is. En niet, kijk, als ik niet nodig ben, dan ben ik niet nodig. Ik begrijp het zelf niet zo goed. Maar ja, prima, de club, ik ben niet de baas. Dus ik bepaal het niet. En, nee. Maar gewoon de manier waarop het is gegaan, dat is zeker teleurstellend. En nou ja, ik moet voor mijn huidige werk moet ik naar Heerenveen.
En dat vind ik hartstikke leuk hoor. Maar ja... Die werkt bij Eredivisie Live, ja, bedoelst, dan geef je analyses bij de wedstrijden. En dat vind ik hartstikke leuk om te doen. Maar ja, net als Maarten, het is toch wel een drempel die je overgaat, omdat je toch niet met een fijn gevoel weg bent gegaan, terwijl je zo'n leuke tijd hebt gehad. Ja. Bart van der Meer, oortredend vastzitter van de Raad van Commissarissen. Wat vind je ervan, als je deze verhaal jaren? Van, het jou natuurlijk wel wat aan. Hoe je maar je helden omgaan? Ja, aan de andere kant kan een club ik net al zijn helden op de schouders nemen. Nee, maar we hadden je wel oer Mr. Jereveen. Ja. En oer de man die te verzwargen had dat Jereveen de enige haatprijs in de historie woon heeft. Ja, daar wie ik zelf bij u dan. Ja, jou herkende hem. Ja, ja, nee, we kennen elkaar. Oké. Ja, daar zijn afwagingen die op directieniveau maken we. En naar mijn bedenken ben die zorgvuldig maken. En ja, maar wij zijn daar niet voegen. Nogmaals, wij kennen net alle spelers in feite die het wat budgetten, die inderdaad meer voor de club en net een langer bijwest dan een oude. Maar we kennen net zwaar dat hij al hier een positie bij Heerenveen krijgt, had hij een plak voor is. Nee, maar dat is, wat zei dat dan? Is dat een soort stukje verzakelijking binnen de club? Nou, maar in ieder geval kritisch naar de kosten, ja, zeker in deze tijd. Maar ik denk misschien in het verliezen hier er misschien grif een plakje van hem west. Ik denk dat je in deze tijd die zaak bezorgen en je kan mensen nu dadelijk net voldoende of tenminste volledig inzetten. Of de plakken uiteindelijk die je helemaal hebt tegen, uiteindelijk die binnen al bezet. Dan denk ik dat die zakelijke afweging uiteindelijk een no en ik in het verliezen uiteindelijk op je dienen. Ja, maar de twee heren zitten om tafel. Ik kan nog wel een Fabio opnemen. Bijvoorbeeld een Geert Arend Roda, die had hij nou zien. Hij jarenlang bij de club West, het er voetballen en had hij nou een wedstrijdje wil, maar die won een seizoenskaartkeepje, maar net meer in de spelershoom komen. Nou, die feiten die ken ik net. Dat weet ik vaak hoe de. Het er zelf zijn. Ja, maar goed, we kennen altijd heel wat mensen zeggen. Uiteindelijk ik wat Jim zeggen. Maar als Geert Arend Roda het zelf zei, dan liep het mij. Ik ken Geert Arend, ik bedoel, en die zal dat uiteindelijk in een doekje zo menen. Maar zaken wil ik vrij snel in een negatief dalje praat. Ja. Maar wat zei het hoe de club? Want die echte Jereveen-familie, is die er nog? Jazeker. Dat hebben we zien uiteindelijk tijdens dit seizoen. Het is in feite wat een lastige start dit seizoen. Maar wanneer de wedstrijd in Ajax even uiteindelijk in beeld roepen, dan weer die emotie er wel. Dan staan de mensen op de banken. Dus het kan snel weer omwezen. Maar het is lastig. Ja. Want je vindt het misschien vervelend dat ik het zeg, maar bijvoorbeeld een man als Riemer van der Velde, dat wie echt het gezicht van Jereveen. Hè? Ik bedoel, hij wie eigenlijk Jereveen. Ja, maar dat vind ik net vervelend dat is dat wie ik zei. Ik heb 24 hier maar Riemer uiteindelijk hier werken, dus ik ken hem uiteindelijk in alle facetten. Ja, maar ik zeg, omdat je misschien vindt het vervelend, want je bent toch een beetje broeieerd. Nee, dat nee? Je bent maten. Wij praten nog wel. Ik heb je na Lien nog eens een keer uiteindelijk en praten. Misschien hebben we bepaalde dingen nu dadelijk wat opvattingen. Maar het is net zo dat we broeien binnen. Nee, maar deze beelden die we niet correct zeggen van Riemer van der Velde in het pompenbladenpak. Ja. Doe nog in de bekerfinale in Rode JC. Gerald Sibon, die weet er alles van. Die speelde bij Roda. Maar van, hij wie echt de verpersoonlijking van de club. En zo'n clubman, bindt die er nog wel binnen Jereveen? Hij presenteerde de club uiteindelijk op een uitermate goede wijze. Ja. Daar verschillen we net van mij nu en dat bleef ik uitdragen. Dat hebben we die bij Sint-Oski uiteindelijk en dat ook nog. Ja. Dus daar hoef ik net een overhaal bij te houden. Je komen dat soort charismatische leiders en die club uiteindelijk perfect representeren kunnen. Nou, die ben maar een lampje te zieken. Ja. En dat is wel een verzakeling optreden. Ja, want ze zitten hier, bijvoorbeeld de Maarten de Jong, toch? Ja. Ja. Ja, maar we moeten toch net uiteindelijk, Maarten Veeg altijd de club mogen leiden hoor. Nee, dat misschien net. Maar dat kan wel. Dat kan wel, toch? Geen probleem hoor. Ja. Nee, maar laten we even hoe het sportieve aspect. Want Maarten de Sar is niet correct van, ik kom net zo heel vaak meer in het stadion, maar volgens de club neem ik nog wel. Jawel, natuurlijk wel. Wat valt die dan op? Nou ja, goed, kijk, als je naar het sportieve beeld, dat gaat gewoon moeizaam op dit jaar. Je hebt natuurlijk met een spelersgroep te maken die heel jong is. Weinig kwaliteit, je hebt in moeten leveren. Maar dat wat op veld gebeurt, dat zie je op de tribunes en naar de sponsors terugkomen. En dat klinkt misschien raar, maar als ik er ben en de wedstrijd wordt gespeeld of is gespeeld, dan trekken ze altijd aan mijn jas van hoe kan het nou en hoe komt dat en waar is het Heerenveen gevoel gebleven? Ja, zeg het maar.
Hè, vroeger deed je alles samen. Ik snap wel dat je als club zijnde een bedrijf wordt. Hè, maar daarnaast hebben ze voetbal. Maar vroeger was het voetbal en het bedrijf stond ernaast. Hè, en die kant moet je weer op. Hè, en dat mis je gewoon. Hè. De sponsors willen ook aandacht. Hè, en dat is het belangrijkste gegeven. En dat mis je gewoon. Hè. Ik heb natuurlijk de laatste jaren daar gewerkt. Ja, dan merk je gewoon onderling ook van, dit gaat niet goed. Maar hoe komt dat dan? Ja, dat is denk ik, nu is een nieuw management. Die hebben een heel ander gevoel erbij. Misschien zijn het mensen die niks met Heerenveen hebben of geen voetbalachtergrond hebben. Als je even naar Ajax kijkt, die halen al die oud-profs weer binnen hun bestuur om dat gevoel weer terug te krijgen. Nou, dat is op dit moment het allerbelangrijkste wat er moet gebeuren. Ja, de voorzitter Robert Veenstra is net echt een clubman. Nou, dat weet ik niet. Ik weet niet wat hij van Heerenveen hard heeft. Hè, maar dat gevoel heeft hij mij nooit gegeven. Daar ben ik heel eerlijk in. Nee. Hè, en ook toen ik wegging, niet eens een hand. Nou ja, dat doet me heel erg zeer. Daar heb ik echt heel veel last van gehad. Ja. Dat is het verzakeling van Heerenveen. Maar sportief, Sjoen, Gerald, als je puur kijkt naar het voetbal, wat valt jou dan op? Ja, nou ja, wat Maarten ook zegt, je hebt natuurlijk kwaliteit in moeten leveren. Er komen heel veel nieuwe spelers, het moet allemaal weer een geheel worden. En dat duurt allemaal even. Je hebt 1 goede speler, dat is Filip Djuricic. En de rest is, ja, denk ik gewoon middenmoot Eredivisie. Middelmaat, het is te veel middelmaat. Nou ja, kijk, als je allemaal goed bent, dan kun je een goede partij neerzetten. Maar ja, de ondergrens is gewoon nog te laag. En ja, er moet wat bij. Maar ja, dat is trainbaar. Heerenveen is een beetje afgegleden naar het niveau, nou laten we zeggen NEC. Nou ja, kijk, er is natuurlijk enorm... er moet natuurlijk enorm veel geld ingeleverd worden. Er wordt in de begroting naar beneden wordt gesaneerd in de organisatie. Heel veel mensen worden eruit gewerkt op een of andere manier. En nou ja, dat ga je natuurlijk merken in de club en dat werkt door naar de voetballers. En ja, het zit een beetje in een... Onrust. Onrust, want een onrust leidt altijd tot mindere prestaties natuurlijk. Ja, maar dat is heel algemeen, hè? Op het veld, uiteraard, maar ook binnen je personeel waar je mee werkt. Je hebt heel veel onduidelijkheden van hoe komt dit, hoe gaat dit? En daar wordt over gesproken onderling. Wij hebben ons wel eens afgevraagd van, weet een raad van commissaris bijvoorbeeld wel wat er onder het personeel leeft? Ja. En dat is heel bepalend, want nu is er nog onrust. Men weet niet wat er gaat gebeuren. Nee, nou dat is een vraag aan jou. Ja, ik deel die stelling net uiteindelijk. Wij weten precies wat er gebeurt. Dat was de vraag was van... Weet u wat er omgaat in het personeel omgaat? Ja, zeker. Wij weten dat. Kijk, er is een binnenkant en een buitenkant binnen de club. En ik doe de stelling aan, en ik heb ook enige ervaring in het bedrijfsleven, dat de binnenkant, dus hoe de zaak bestuurd wordt binnen Heerenveen, dat in feite beter is dan ooit. Zeker wanneer we dit stuit? Ja. Zeker wanneer we dat met 10 jaar in feite met 10 jaar terug vergelijken. En wat is er dan beter? Ja, die club wordt goed aangestuurd. Better, Robert Veenstra stuurt de club dit staat beter als Riemen van der Velde. Dat zit ik net. Ik neem je naam, ik zit die club wordt goed ondersteund. Ik help jou een beetje, mijn naam. Je suggereert iets uiteindelijk. Het is natuurlijk wel heel makkelijk, want als er heel veel gesaneerd wordt en heel veel mensen gaan eruit, dan haal je geld over en dan kom je vanzelf op de plus en dan ziet het er misschien goed uit. Het is koud buiten, ik bedoel maar, ik heb net verslag gekregen van een vergadering gisteren van BVO's. En dan moeten clubs in feite 20 tot 25% in feite van hun inkomsten volgend jaar inleveren. En dan moet je in feite je budget naar bepalen. En ik denk dat Heerenveen dat op die dingen heeft. En ik goer die net. Dat er wat onrust op ons stiet, uiteindelijk, dat is logisch. Op de werkvlier? Ja, dat is logisch, maar dat beperkt zich. En dat is mijn eigen waarneming. Dat beperkt zich uiteindelijk tot een aantal gevallen. En ik denk dat Maarten uiteindelijk zich op die wijze uitdrukken maakt, want die weet best uiteindelijk wat er speelt. En die weet ik best uiteindelijk wat in feite de onleiding West is uiteindelijk dat we net maar verder gaan. Nou, dat is me nooit echt duidelijk gemaakt. Ja, goed, dan zal ik je dat na deze uitzending vertellen. Nee, maar kijk, dat moet iemand mij vertellen die in functie is. Ja. Ik hoef het niet van u te weten, iemand die daarover gaat. Ja. En ik heb ook een gesprek gehad en aangekaart van wat wil ik. Maar daar is mij nooit op teruggekomen. En dat maakt het juist zo vervelend. En dat is niet alleen bij mij. Ja, maar wat nu leeft, is dat er een nieuwe manager aangetrokken wordt. Terwijl de andere mensen uitgaan. Ja, dan heeft het personeel, wat gaat hier gebeuren? Want dat is toch een logische gedachte?
van mensen. Ja, dat en kan ook ik me voorstellen. Ik vind het ook jammer dat het zo gegaan is. Alleen, er lagen wel moverende reden. Ik bedoel, maar goed, die ga ik hier niet op tafel leggen. Waarom net? Nou, omdat dat in feite een individuele kwestie is. Ja. Maar José Ek van Maarten leidt de vraag op tafel van... Witte Rie van commissaris en nog wat, de spelen op de werkvlier. En José is volmondig ja. Absoluut. Maarten, binnen dingen vast toch zoiets van... Nou, dat weten ze absoluut net? Nou, daarom stelde ik die vraag. Hè, want we hebben natuurlijk ook wel eens, toen ik er nog zat, hebben we overleg gehad met de OR. Hè, maar daar werd nooit iets van... Daar kwam nooit iets naar ons toe. Hè, die konden ons nooit iets vertellen. Want bleek gewoon dat ze een zwijgplicht hadden. Naar ons toe. Nou, ik vind dat niet kunnen, want het gaat wel om mijn baan, maar ook om andere mensen hun baan. Ja, dat is normaal in het bedrijfsleven dat een OR in feite geen mededeling doet over het beleid van het bedrijf. En een OR gaat niet over individuele zaken. Nee, maar ging niet algemeen was het. Hè? Ja, van wat gaat er gebeuren? Die vraag is heel vaak gesteld. Wat gaat er met iedereen gebeuren? Hè? En dan aan alle kanten wordt... Ja, daar kunnen ze geen antwoord op geven. Dat is niet alleen bij Heerenveen zo, dat is bij elk bedrijf zo. Ja, Gerald, je hebt in 3 verschillende periodes heb je bij Heerenveen gevoetbald. Ja. Merk jij wel dat Heerenveen een andere club is geworden? Killer misschien? Ja, nou ja, dat is ook inherent aan het groter worden van de club eigenlijk. Ja, het wordt nu minder. Maar nou ja, Heerenveen voor mij was... En ik denk voor heel veel mensen in Nederland is Heerenveen de tweede club. Zeg maar. En voor wie ben je? Ja, voor Ajax en dan? Ja, voor Heerenveen. En dat geldt voor PSV en Feyenoord supporters. Geldt allemaal hetzelfde. We waren allemaal voor Heerenveen. Iedereen had heel veel sympathie voor Heerenveen. Omdat het gewoon een club eigenlijk van het volk is. En nou ja, noem het allemaal maar op. Gezellig en de Friese sfeer. En dat is nou iets ongrijpbaars. Nou, ik denk wel dat dat minder is. Nou, het zal ongetwijfeld ook door Riemer komen, omdat hij ook op zijn manier het Friese volk ook goed aansprak en kon zich ook verkopen naar de rest van Nederland. En nou ja, ik denk ook dat hij dat heel goed deed. Maar de eerste periode was met Fop en Gert-Jan. Nou, dat was met Foppen nog, geloof ik. Ja, en de tweede was met Gert-Jan. Nou ja, toen had ik echt nog wel het gevoel van, dit is echt leuk, Heerenveen. En toen ik voor de laatste keer terugkwam, ik heb het leuk gehad met de jongens. Maar dat had voor mij gewoon ook niet meer de sfeer in het stadion met de mensen. Je proefde gewoon... Iedereen had echt zoiets van, niet helemaal lekker in zijn vel. Niet van 5 jaar terug geweest. Nee. Maar de club is dus... Ik vind het heel typerend dat hij dat zegt. Ik heb natuurlijk ook, ik zat aan de andere kant als personeel en wij hadden hetzelfde gevoel. En hij komt als voetballer terug. Ja, dan denk ik van, hoe kan dat? Waar zit het hem dat dan in? Dus dat is zoeken naar iets, maar daar kom je niet achter. Het enige wat ik wel weet is dat je dus... Het contact, wat Gerald ook een beetje aangeeft, vroeger met sponsors en supporters, was veel heel anders. Alles was veel opener. Het is nu veel gesloten. En dat is, denk ik, je gaf het zelf al aan, heel belangrijk op dit moment om iets te vinden die naar buiten treedt. Het boegbeeld van de club, waar mensen tegenaan kunnen praten, kunnen zeuren. Want waar is nou op dit stuit het boegbeeld van Heerenveen? Robert Veens is de directievoorzitter, dus die heeft de club te presenteren. Ja, en doet hij het goed? Nou, mijn bedenken uiteindelijk is het een goede manager, een goede bestuurder. Hij komt natuurlijk in een omgeving die net makkelijk is, een BVO. En, hij vindt zelf altijd dat hij deelzettend wordt in de media als een killer saneren. Ja, maar laat mij nou niet praten. Uiteindelijk ga je het voor- en tegenstanders. Dat is logisch. Ik heb zo uiteindelijk van binnenuit wordt die club goed onderstuurd. En dat we op het veld uiteindelijk dat succes net hebben wat we graag zien willen. Ik deel de mening net uiteindelijk dat we erg in de middel moeten zitten, mooie spelers. Ik liet je natuurlijk uitpraten, maar dan wat je wel antwoord op de vraag, is hij een boegbeeld? Is hij echt, dat hij het boert als boegbeeld? Het antwoord dat ik jou wil. Dus laat elkaar even goed begrijpen. Ja. Ik heb zo uiteindelijk van binnenkant die club goed onderstuurd en aan de boerenkant uiteindelijk is het lastig in feite om dat stokje oer te nemen. Dat hebben we jongen in die size hier. En ja goed, er is een hoop ruis om de club heen en dat neem ik dan de boetekant. En dat hoort ik net op. Nee. En dat is wat vervelend uiteindelijk. Neem je het zelf het kweer of net? Neem je het zelf kweer? In wat voor zin? Dat er een soort ruis is binnen de club? Dat is net binnen de club, aan de boetekant. Aan de boetekant? Ja, er wordt dingen suggereerd, ik dat ik. En dat is zeer suggestief. Ik bedoel, maar als we praten over transparantie, uiteindelijk, er is een betere communicatie, maar meestal dat er ooit best is. En daarom is net iedereen maar het beleid in is, omdat er natuurlijk een stuk verzakelijk in zit. Ja. En daar wil ik uiteindelijk, mijn sponsors uiteindelijk volop praten. En ik lieke volle dan Jedder, dat er in feite ik wat missen zien zitten, ik bedoel maar dat jou ook daar.
dat er een situatie aan de boerenkant plaatsvindt uiteindelijk die gewoon mensen een aanjekking doet om financiële redenen. Dat is ook een gegeven. Maar als wij zorgen naar uiteindelijk wat wij landelijk presteren, ik in het kader van uw sponsorinkomsten en de ontwikkeling daarvan, zitten we nog steeds uiteindelijk aan de bovenkant uiteindelijk. Maar je scoorde dit jaar €1 miljoen minder aan sponsorinkomsten. Ja, maar goed, dat is een percentage. Sponsoren jekken ook. Is ook een percentage wat bij andere clubs uiteindelijk ophield doet. Als je je wat oriënteren boeten Friesland, dan zie je dat ik zie uiteindelijk. Ik denk dat Grace min 20 zitten, wij min 10. Maar in Twente dat is misschien volle bed. Nee, elke club heeft daar les van. Oké, maar even een gearvettingmaatje van sportief jongen, kunnen we zeggen, het voetbal hoort net door. Er komen ook heel iets minder taskogers naar het Abelense stadion. Vroeger waren er nog altijd seizoenkaarten, wie wachtlisten voor. Dan hebben ze mij, maar je nou gewoon tel de lege plakken maar toch in het stadion. Ik bedoel, ja, maar als je ze telt, dan zit Heerenveen tussen met 208. Dat is ook een verschijnsel van deze tijd. Ik mensen uiteindelijk zeggen, ja goed, het wordt dus te duur uiteindelijk om een kaartje te geven. Ik praat er maar mensen van AZ uiteindelijk, Kwartlien, en die mooi blij waren als ze takken hier 13.000 seizoenkaarten verkepen. Het stadion heb ik vol zitten. Verliet hij dan nou net een sinkend skip? Nee, absoluut niet. Dat zijn suggesties van Witwetse waar komen uiteindelijk. Dat is natuurlijk onzin. Wij hebben. Hadden we nou alles op een rietje zetten, dat het minder gaat. Ja, maar en jouw trainer nou oors. Luister nou eens even. Ik heb 20 hier uiteindelijk van die clubwerken, ja. En een skof komt een banktiet, dus ik bedoel, wel even dat nog maar niet tellen. Maar ik heb het uiteindelijk, toen ik zelfstandig ondernemer was, in 1994 heb ik nog 20 hier hard aan die clubwerken. In het verlengde daarvan heb ik sportstadien. Ik heb ongeveer uiteindelijk, maar rekken niet, gemiddeld nom, maar sportstad erbij, ongeveer 1 volle dag in de week besteed aan die sportclub. Ja, je hebt een hele mooie cv, maar die praatjes die binden natuurlijk. Van nul. Ja. Van nul. Dus ik heb ongeveer in feite, maar rekken niet, 1000 dagen in feite aan die club besteed uiteindelijk gewoon in mijn vrije tijd en van nul. Ja, en goed, als er mensen een oorzoek denken, ja, ik ga er nooit in een hand uiteindelijk die mij bellen, die zijn het meest wezen. Nee, maar dat zei ik net. Ik zei alleen nog van, er is wel gewoon ruis van boeten de club. Ja, maar waar komt die ruis toch? Zeg het maar. Dat weet je nou vegen. Ja, daar komt die ruis waar. Er zijn toch volle mensen uiteindelijk die vinden uiteindelijk dat ze er wat van sissen moeten. En dat mij best. Waar ben je dat? Altijd objectief. Nou, ik neem je naam, dat ik al zijn uiteindelijk. We hebben het gebrek bij Heerenveen is op dit moment uiteindelijk dat we net in gezicht hebben. En dat wordt jij uiteindelijk onmoedigen. Maar jouw doel op Van der Velde, nee, toch? Ik doe het op Van der Velde. Ja, dat wordt graag weten. Nee, ik help jou weer mijn namen. Ja, maar misschien kon je er net opkomen. Toch? Dat zou samen kinderen. Ik ben nog heel erg lief, dus als ik een naam neem, wil dan ook wel zelf. Okay. Maar heren, wat moet er veranderen binnen de club om weer Heerenveen, zeg maar, die sympathiekclub van te maken? Dat is moeilijk, ik weet het niet. We staan nog steeds, als ik even mag onderbreken, dus een recentelijke uitkomst van dat is een bekende organisatie, ik denk van sport en nou ja, goed, ik kom even niet op de naam. Maar vooraanstaande in feite dus enquêteur. En daarin staan wij in feite nog steeds, worden wij nog steeds in belangrijke mate als tweede club genoemd. Niet anders dan een aantal jaren geleden. Ja, maar toch stel ik de vraag nog een keer, Gerald. Wat moet er gebeuren om Heerenveen nog meer uitstraling te geven dan? Nou ja, ten eerste moet je resultaat halen. Want daar valt, ik bedoel, alles wat op die groene mat, daar valt en staat de club mee natuurlijk. En ja, ik weet het niet. Heerenveen heeft een kwaliteitsinjectie nodig. Qua spelers. Ja, maar als dat het is, dan zou het mooi zijn. Ja, maar nee, je krijgt een goede voetballer. En dan zie je altijd zien dat Marco van Basten die weer aanprijst bij AC Milan. Ben je die straks ook nog weer kwijt? Juricic. Nou, ik denk, nou ja, Juricic die zal wel weggaan uiteraard. Maar ja. Nee, ja, het zou mooi zijn als het op het groene, als het op de mat goed is, dat het dan in de hele organisatie goed komt. Maar ik ben er bang voor dat dat nu niet het geval is bij Heerenveen. En Maarten, want dan zou dus echt van, ik heb soms echt moeite om nog naar het Abelense stadion te gaan. Ja, hoe goed zie je een dag en dan hadden ze net als mij zien Rode JC. Ben je er dan bij? Ik heb nog niet in mijn agenda gekeken. Nee, maar komst werden ze in het Abelense stadion? In de toekomst? Natuurlijk wel, maar dit is voor mij ook een proces. En dat heeft zijn tijd nodig. Alleen ik merk wel dat het moeilijk gaat, maar dat heb ik al aangegeven. Als ik daar kom, dan beginnen ook mensen en supporters tegen mij van wat is er met deze club aan de hand?
Ja, ik zit niet in het bestuur, dus daar kan ik geen antwoord op geven. Maar goed, ik ben het wel eens met Gerald van ja, op veld moet het gebeuren. En dan zijn de mensen ook weer warm. Maar goed, aan de andere kant is het ook zo dat je wel je supporters en je sponsors tevreden moet houden. Ja. En hoe je dat doet, ja, daar moet je over nadenken. Maar dat is denk ik ook een heel groot gemis. Ja. Het onderlinge contact met elkaar. Als ik bij de Unox waren, sta ik daar en er staan allemaal sponsors van om een broodje en dan ga ik naar huis. Ja, dat gebeurt. En dan denk ik van ja, dat mag niet. Dus daar moet je wat aan doen. Ja. En waarom gaan die mensen naar huis? We moeten er alweer een ei aan breien, jongens, want het zit er alweer op het Boppenslag Café. Zo'n december neem je Oski, hè? Dan treed je echt hoor. Dan is je opvolger Wino de Jong, dacht ik, hè? En dan ontzaf hier dit Boppenslag Café. Heren, tiegetank voor je komst naar de studio. Ontzaf hier dus het Boppenslag Café en na je weekend. Dag. Tiegetank.